Hola muchachos, dit is Always Be Random. I'm so good singer. Voor de rest alles oké, hè. Vandaag heb ik iets voorbereid. Ja, ik heb juist een paar scènes gefilmd. Cool hè? Ha, voel mij helemaal een acteur. Nu even serieus. Vandaag gaan we het hebben over werk, solliciteren, de toekomst, geld, gelukkig zijn. Nee, gewoon solliciteren. Werken. Zo. Ja. Dit is eigenlijk één grote simpele tip voor te solliciteren. Ja. En ik denk dat het vrij duidelijk is. Ah ja, ik hoop toch, want dan heb je wel... sorry, maar dan ga ik je wel achterlijk noemen. Voor de rest no offense. Het filmpje ga ik direct laten zien. Ik weet niet of dat jullie er problemen mee hebben, maar ik heb er problemen mee. Ik geef dat eerlijk toe, ik ben namelijk werkloos. Nog eens. Want ik vind niks dat bij mij past. En ze zeggen altijd dat je iets moet zoeken dat bij je past. En dat is ook echt waar. Je moet echt wel iets vinden dat je bij je past en dat je graag doet, zodat je met motivatie aan het werk gaat komen en dat je nog tegelijkertijd gelukkig kunt zijn. Want als je gaat werken, je moet niet vergeten, voor mensen die student zijn, je gaat waarschijnlijk maar 1 dag moeten werken per week misschien, maximum, weet ik veel, of misschien meer dagen, dat kan ook. Maar er zijn mensen die ik ken die 1 keer per maand werken, er zijn mensen die ik ken die 3 keer per week werken als student. Maar voor vast werk, heb je een voltijds contract, hè? Dat is minstens 38 uur. Dus dat is een mooi weekje gevuld van maandag tot en met vrijdag. Dat is toch het normale. Dat is natuurlijk een heel groot deel van je leven dat je gaat meepakken. En het is wel de bedoeling dat je gelukkig blijft. Ik heb publiek. Hallo. Those people were like, the fuck? Ik heb nu zelf in de Kinepolis gewerkt in Antwerpen. Voor zo'n 6 maanden. Ja, spijtig genoeg niet langer. Mijn contract werd niet verlengd. Nee, ik was te jong en te nonchalant. Dat zijn eigenlijk de officiële redenen van de baas. Eigenlijk echt spijtig. Als je een baas aan u ziet, hè, ik hoop dat je dat ziet, hè, maar ik heb uw job eigenlijk vrij graag gedaan. Ik verkocht ijsjes. En ik maakte die zelf voor mensen. En dat was echt super leuk eigenlijk. Maar het leuke aan de job was dat ik echt enorm veel vrienden had daar gemaakt. En all de meeste ervan waren studenten en ik was een vaste werknemer. En als vaste werknemer heb je iets meer te zeggen over de studenten en ik vond dat zo raar. Voor mensen die in de Kinepolis werken, ja, ik heb een kanaal. Always Random, en ik heb deze eigenlijk al sinds 2010. En ik ben nu er meer actief mee bezig. Dus ja, ik ben een marginaal persoon. En ik heb dat nooit laten zien aan jullie. Want ik schaamde mij een beetje ervoor, eerlijk gezegd. Ja, dus ja, nu dit ben ik. Solliciteren. Hoe doe jij dat? Er komt precies niet veel uit bij u, hè? Oh nee, want dat is een camera. Dat is een flauw. Veel mensen denken van, oh, ik kan dan gewoon solliciteren en dan kan ik een job fixen. Zo werkt het helemaal niet, want je gaat een paar dingen erbij moeten tellen en dat is de stress. Stress is een van een dooddoener, want je crasht ineen en je komt niet vlot over en een baas is heel oppervlakkig en heel kieskeurig. Op dat moment, die kende je ook helemaal niet, hè? En je moet indruk maken, dat is normaal. Hè? Nu daarom heb ik deze filmpje gemaakt. Wat het goed voorbeeld is, denk ik, dat is toch het soort van voorbeeld dat ik altijd heb gebruikt bij sollicitatiegesprekken. Want ik heb enorm veel sollicitatiegesprekken gedaan. Zoals ik al zei, je hebt een goed voorbeeld, maar je hebt ook een slecht voorbeeld. En dat is een beetje aan een overdreven kant, een slecht voorbeeld. Maar zo'n sollicitanten bestaan dus wel echt. Goedemiddag, ik ben Gunther, de CEO van Boris & Co. Wij zijn namelijk 15 jaar oud en we zoeken de beste en voordeligste producten voor de klant. Zeg het eens, wie bent u en waarom zoekt u deze job? Ik ben Sean. Ik heb verkoop gevolgd en mijn passie is namelijk multimedia. Dan zag ik deze vacature staan en deze is echt ideaal. Dus het zou echt super zijn, zou ik eens hier mogen proberen. Ja. Nu, stel je voor, er komt een klant aan en die heeft enorm veel klachten. En die komt naar u, maar u heeft niets misdaan. U kan er niets aan doen. Hoe zou u er dan op reageren? Oh, wel. Ik zou eerst de klant zijn klacht laten beschrijven. En dan zou ik de klant geruststellen om samen een oplossing te zoeken. Dan begeleid ik hem naar Infobody. Ja. Oké. Als nu een klant een hartinfarct krijgt, wat is het eerste dat u gaat doen? Het eerst van al zou ik bij de klant blijven
Ik zou de 100 bellen, uiteraard, dat is heel belangrijk. En desnoods reanimeren. Oké, super. Veiligheid is hier een prioriteit. En winst maken ook uiteraard. Goedemiddag, ik ben Gunther, de CEO van Boris & Co. Wij zijn nu 15 jaar oud en wij zoeken de beste en voordeligste producten uit voor de klant. Wie bent u en waarom zoekt u deze job? Hallo, ik ben Sean en ik zoek job. Dringend. Was met mijn huisbaas naar de deur uit. En deze was heel betaald, zei ze, dus daarmee dat ik naar hier kom. Ja, oké. Stel je voor, er komt een klant en die heeft enorm veel klachten. En die komt naar u en die is heel kwaad op u, ook al kun jij er niets aan doen. Hoe reageer jij daarop? Goh, als je zo klapt tegen mij. Goh, vonkdroep, geen twijfel aan. Had hem zijn eigen ook gedragen, hè. Gelijk een kloot, dan krijgt hij mijn kloten in zijn bakjes. Oké. Als nu een klant een hartinfarct krijgt, wat is het eerste dat je dan gaat doen? Oei, ja, dat is minder. Goh, ik zou bij de klant blijven. En er klets op geven. Want even checken of dat de bakker is, hè. Heel belangrijk. En ik zou, oh ja, juist zoek een ambulance bellen. Welke nummer was het meer? 150? Nee. 160. Juist. Ja. Veiligheid is hier een prioriteit, hè. En winst maken ook. Dat is grappig. Dan ga je er echt niet binnen geraken. Nee, dat weet ik. Maar ik deed het eigenlijk voor een filmpje. Goed, hè? Ja, van mijn maat. Always be random. Always be random. Zeg, moet je mij kloten in dat bakje zoeken ze of wat? Nee. Op het moment is het leuk dat ik niets in mijn mond heb. Toch bedankt. Zie, dat is dus wat ik bedoel. Dus mensen, ik hoop dat je deze tip gaat gebruiken. Ik hoop dat echt, want dat is nog een vrij makkelijke type. Ook voor mensen. Als jij denkt dat je met mij kunt lachen, dan zal ik eens lachen. Met u always be friendly.